Kamerui, dat is de titel van de nieuwe Dorpenrevue die volgend jaar wordt opgevoerd. We kunnen vertellen dat het nieuwe stuk De Kamerui heet. Het bestaat uit een groot aantal scènes waarvan er, zoals de vorige keer ook weer videoscènes bij zijn. We hebben een prachtige kast gevonden die voor ons dit mooie stuk op de planken willen brengen. Hoe is dat in zijn werk gegaan? Nou, we hebben eerst mensen gescreend thuis, achter de tafel, Joek en ik samen. En op een gegeven moment ga je eens gezellig fietsen, wandelen, mensen benaderen. En heel veel mensen waren super enthousiast om mee te mogen doen. Het verhaal speelt zich af in Oostdorp, natuurlijk. Het gaat over 5 jongens die elkaar leren kennen op de lagere school. En in de rest van hun leven eigenlijk altijd met elkaar verweven blijven, zoals dat bij echte Kamerui hoort. Binnen die groep speelt een heel groot geheim waar sommigen heel veel en anderen helemaal niets van af weten. En zoals dat gaat met geheimen, die kunnen nog zo goed bewaard blijven, maar op een bepaald moment komt de waarheid toch altijd boven. En wat dat inhoudt voor het groepje vrienden, dat is het spel wat we spelen. Na het sluiten van Palladio is het bestuur op zoek gegaan naar een nieuwe locatie. Die is gevonden. We hebben gezocht naar een locatie en we zijn uitgekomen bij de beste locatie voor dit stuk. En dat wordt Dock 6 en daar zijn wij bijzonder trots op. Behoeft er nog enige uitleg waarom Dock 6? Ik denk het niet. Het bestuur heeft daartoe besloten en wij vinden dit een prachtige locatie waar alles op en aan zit. Peel en Maas, daar moeten we trots op zijn. Ik denk dat ik wel volmondig kan zeggen dat gisteravond bij de presentatie alle spelers uitermate positief gereageerd hebben op het feit dat we naar Dock 6 gaan. We hebben een mooie website en op die website staan alle mensen die meespelen met foto en naam. Dus binnenkort gaat die website online en dan kan iedereen in het dorp kijken wie er meedoet. Zijn er nog bijzondere namen of namen waarbij jullie zeggen, nou daar zijn we extra trots op? We zijn denk ik extra trots op dat we allemaal spelers hebben die nog nooit in een revue mee hebben gespeeld. En we zijn er ook trots op dat we allemaal echte dorperspelers hebben. En er is een kleine uitzondering, maar die mag je op de website bekijken. Hoe meer dat je erover vertelt wat het inhoudt en wat we verwachten van onze spelers. En als je hun maar kunt overtuigen dat het één groot spektakel gaat worden, had iedereen op den duur zoiets van, ja natuurlijk ga ik meedoen. Dus nee, moeilijk was het eigenlijk niet. Nee. En wij gaan medio februari met de repetities beginnen. En daar heb ik heel veel zin in om er een mooi stuk van gaan te maken. Volgend jaar oktober staat het stuk op de planken.